het Wetterskip zijn we 13 weken lang efter de schermen bij Wetterskip Friesland. Wetterskip Friesland is het oudste bestuursorgaan van Friesland. We binnen hier al heel lang dwaande met wetter. In 13 weken zorgen we wat er al je baat in Friesland om wetterbeheer. In de eerste aflevering zorgen we naar een van de grootste uitdagingen van het moment. De klimaatverandering. Nou, het probleem is dat wij de klimaatverandering met rassenschreden op ons af zien komen. Er zijn allerlei beelden geweest en statistieken geweest waaruit bleek dat we rond 2050 van allerlei ellende zouden kunnen verwachten. Nou, de deskundigen zijn het erover eens dat een deel van die ellende nu zich al voordoet. Paul van Erkelens is al zo'n 2004 de diegraaf in Friesland. De diegraaf wordt onsteld door de koning of koningin, met hulp van de verantwoordelijke minister. Hij is een soort van burgemeester van het Wetterskip en moet het bestuur in goede banen leiden. En de heer de Jong nog? Ja, wij stemmen het in, maar... Mijn waterschap is eigenlijk net als een gemeente en een provincie bestaat, is eigenlijk een democratisch orgaan. Het is een overheidsorgaan met een eigen gekozen bestuur. Waar dus ook 1 keer in de 4 jaar de samenstelling van door de verkiezingen bepaald wordt. En het waterschap, het belang van het waterschap, dat mag je niet onderschatten. Er gaat bij ons ook zo'n 140 miljoen euro per jaar om. Hè? Dus het is een belangrijke belastingontvanger. Daar moeten de mensen dus ook zeggenschap over hebben. Zo is het in de democratie gelukkig. En die 140 miljoen die wordt dus in Friesland op allerlei verschillende manieren besteed. En het algemeen bestuur bepaalt welke manieren dat zijn. Joert had de diegraaf een aantal vergaderings. Er werd praat door de culturele haardstad. En dit is de zitbank. De diegraaf is in peteer mijn secretaris-directeur Oets Bijlsma over de financiën en die hielden niet in Den Haag vol of net beschikbaar komen. Als beheerder Piet van der Velde binnenkomt om verslag te doen van de droogte en de maatregelen die hij nam had. Goed dat je even binnenkomt, want we willen eigenlijk even iets weten over hoe het staat met het watertekort wat dreigt. Nou, momenteel hebben wij nog net zo'n groot watertekort, want wij letten momenteel nog ongeveer 4 miljoen kub in bij, vanuit Iselmar bij Lemmer. En wij kunnen boezen momenteel lager op hichte houden. We zitten ongeveer op een 50 min ten opzichte van NAP. Dus op dit moment hebben we nog geen probleem, zolang wij maar nog water op Iselmar krijgen. Ja. En maar begreep ik nou dat er de grafieken er al binnen hoe het in het verleden ontwikkeld had en hoe dat waarde nou de komende tijd dit zit? Ja. Wij hebben ongeveer voor jezelf altijd een reeks inderdaad, hoe we zien hoe de droogte zich ontwikkelt. Dat komen we heel komende hier. Ja. En we zien nu inderdaad dat het wat volle droger wordt en het ligt heel sterk inderdaad op een simmer van 76. Een 76? We hebben na een hele droge simmer hebben we toen gehad. Zo. En dat is dus nu dezelfde ontwikkeling een beetje, de stijging van de lijn, we binnen net aan de lijn taal, maar we beginnen wel droog te worden. Ja. En als het naar de vooruitzichten is inderdaad, de eerste 14 dagen, 10 dagen, wordt eigenlijk net volle wetter voorspeld. Dus wat dat ik begint wel droog te worden. Ja, we zijn opgericht doordat wij met het weer te maken hebben. Hè. De boeren, de kloosters vroeger hebben zich gezamenlijk beschermd tegen het wassende water. Dus we zijn eigenlijk al van het klimaat. Sinds we bestaan, 300, 400, 500 jaar geleden, zijn waterschappen eigenlijk zo ontstaan. Dus we voelen ook ons zeer verbonden bij dat onderwerp. En hier bij het Wetterskip hebben wij ook het klimaat als het overkoepelend thema gemaakt. En dat betekent dat wij zowel iets willen doen aan het tegengaan van de klimaatverandering, wat we in Nederland mitigatie noemen, als het omgaan met de klimaatverandering. Dus wat doen we om de gevolgen daarvan op te vangen? En dat noemen we in Nederland adaptatie. Beide zijn bij ons als waterschap heel erg belangrijk geworden. Hier het gebouw bijvoorbeeld, wat u hier achter mij ziet. Daar is mitigatie, dus het tegengaan van de klimaatverandering, echt helemaal ingewerkt bij de verbouwing. Allemaal van zonnepanelen, zijn energie-neutraal, we gebruiken geen aardgas meer. Warmtepompen, op deze warme dag is het lekker koel omdat we de kou van de grond gebruiken. Nou, al dat soort dingen zijn hier verwerkt. En adaptatie, dus hoe ga je om met de gevolgen? Ja, dat is eigenlijk ons dagelijks werk. Hè? Dus als we het hebben over kaderverhogingen langs de boezem, dan proberen we dat te doen om zoveel mogelijk toch berging in die boezem te hebben als er regen valt. De vraag is vanzelfs hoe zal het gaan met de klimaatverandering? We vregen het om meteoroloog en onderzoeker Peter Kuipers-Munneke. Ik doe onderzoek naar de ijskappen op Groenland en Antarctica. Daar ligt heel veel water opgeslagen als ijs. Als je dat in een gedachte-experiment allemaal zou laten smelten, dan stijgt de zeespiegel daar meer dan 60 meter van. En daarom willen we, en ik ook, en mijn collega's heel graag begrijpen hoe die ijskappen reageren op de opwarming van de oceaan en van de atmosfeer.
Je ziet het in het Noordpoolgebied heel snel veranderen, al het klimaat. 3 keer zo snel in het Noordpoolgebied als bij ons hier in Nederland. En dat betekent, kijk, in Nederland moet je aan je moeder of aan je oma vragen van hoe waren de winters vroeger en hoe waren de zomers vroeger. Maar in het Noordpoolgebied gaat diezelfde verandering niet in een generatie, maar in 10 jaar. Dus ik ben in 2004 op Spitsbergen geweest en vorig jaar weer. En je ziet gewoon de verschillen in die 13 jaar optreden. Er ligt op heel veel plaatsen geen ijs meer, waar het wel lag. Dus die Noordpool is eigenlijk een voorteken van de veranderingen die veel langzamer ook hier gaan plaatsvinden. Nou, er is de afgelopen jaren door heel veel mensen, ook door het KNMI, onderzoek gedaan naar eigenlijk een soort worst case scenario van zeespiegelstijging. Wat als nou echt alles tegen zit? Wat zou er dan kunnen gaan gebeuren? En dan kom je uit in de orde van grootte van 2 meter zeespiegelstijging in de komende eeuw. En dat is een hele forse opgave voor de bescherming van Nederland. Niet eens alleen maar dat het 2 meter is, want dijken kun je nog wel 2 meter ophogen. Maar het gaat ook de snelheid waarmee. Ja, als je dan een nieuwe dijk hebt gebouwd die in 2050 af is, ja, dan moet je eigenlijk dan meteen alweer beginnen met een vergunning aanvragen om 20 jaar later die dijk weer hoger te hebben. Dus het is en de hoogte van het water, maar ook de snelheid waarmee je het op moet aanpassen. Dat geeft enorme uitdagingen bij waterschappen, bij Rijkswaterstaat en bij onze kustverdediging. Een plak werd het wetenschap together met de provincie, het Frieske Geer en de gemeente een oplossing maken had voor een gruttere buffer tegen de klimaatverandering is Wolvegeer Zuid. Het wetenschap was al bezig met een stukje wetterberging van de Linde. Het Frieske Geer hier wat natuurgebied lezen. De provincie die wilde wat aan gebiedsontwikkeling baan. En wij zitten met onze afvoer van hemelwetten vanuit Wolvegeer. Dat doen we met een buis helemaal naar de Linde daar moeten lezen, afvoeren. Het is juist een bijzondere dag, want het project Wolvegeer Zuid wordt presenteren aan een landelijke groep collega's en vakbroeders die het met innovatie, wetter en klimaat dwanden binnen. Het bijzondere van dit gebied is dit zijn eerst polders en die hebben eigenlijk de polders hebben ontpolderen. Het koert door het omkeping van groen, van boeren. En die groen hebben wij bezitten in en die groen is aansluiten op de boezem. En dat gaat net samen, want dan moet je kaarten omlezen, nijkaarten omlezen. Want ja, oordeel moet er wel weer beschermen blijven, dus je moet het helemaal weer op naar inrichten. Bij Wolvegeer Zuid is er zo'n 75 hectare loon omzet wetterbuffer. Dat is zo'n 56 miljoen liter extra opslag. Aan de ene kant lukt het wel eens om bij een agrarisch gebiedje een berging, waterbergingen te richten. Maar wat wij dus wel veel doen met de natuurorganisaties, dan heb ik het over Staatsbosbeheer, de Frieske Geer en we hebben het over natuurmonumenten. Daar kunnen we veel beter de combi vinden, natuurontwikkeling met waterberging. Natuurontwikkeling gaat vaak gepaard met hogere pijlen of vernatting. En daar kunnen wij dan elkaar wel in vinden. Zonder geerwerking zien wij van hier een grote buis richting de Linde moeten lezen, onder de diktrog. En dat hier een enorme, dat bracht enorm veel kosten mee zich maar. Je moest de dik opbreken, moest er een buis in lezen, moest de dik weer aanbrengen. En ook hebben we gewoon via het oppervlak overvoeren. Er is nog een reden die het met de klimaatverandering te maken had, waarom de buffercapaciteit omheen mat. Eén ding is toch wel zeker dat we te maken krijgen met zeespiegelstijging. Onze Friese boezem, dus onze meren en kanalen in Friesland, waar al onze polders op afwateren, dat water moeten wij kwijt. Dat kunnen wij 80% van het jaar kunnen wij dat lozen op het Wad. Dat doen we dan bij eb. Zo gauw het weer eb is en we hebben te veel water in Friesland, dan kunnen we bij wijze van spreken een kraan loszetten. En dan laten we ons te veel aan water op het Wad afstromen. Als wij zeespiegelstijging hebben, ja, dan wordt die periode dat wij dat water kwijt kunnen raken, die wordt alleen maar kleiner. En dat is toch wel een probleem naar de toekomst toe, ja, waar we wel een oplossing voor moeten vinden. Kijk, in het verleden is het altijd nog zo geweest, ook in Friesland, met allerlei overstromingen, maar ook in Nederland in 1953. Dat wij zijn pas echt goed in actie gekomen nadat er een ramp is gebeurd. Hè? Ja, volgens mij is dat nu ook weer het probleem. Ja, dat zit een beetje in ons als mensen. We geloven het pas als ons iets wat overkomen is. Hè? We geloven na zo'n hoosbuien, als 3 keer je pakketvloer voorbij is gekomen, dan heb je in de gaten, ik moet toch echt een keer wat gaan doen. En wij willen eigenlijk die rampen voor zijn. We willen die schade eigenlijk voor zijn. Ja. Dat is ook een kenmerk van ons grote Delta-programma wat we samen hebben in Nederland. Nou, dat doen we ons best in. Maar
Ja, ik weet niet precies hoe snel het gaat. Na een week zochten we wat de bad uit de dieken wol brekken. En wat docht het wetterskip bij een groot ongemak op het wetter? Er is een explosie geweest in de machinekamer van het schip Noorderkroon. Wat maakt er oors als er weer een lange periode van droogte komt? En dan is het de vraag van wie krijgt nu welk water? Dus ja, dat is nog wel een leerpunt. Zocht na een week weer naar het wetterskip.